Ik ben Ronnie Gras. Ik woon in Saas-Verhent. Ik word 77 jaar in augustus. Ik fiets 15.000 kilometer op een jaar. En ik doe het voor mijn plezier en voor in de natuur te zijn en voor thuis eens weg te zijn. Waar gaat de reis zo dadelijk naartoe? De tol Aardenburg. De tol in Aardenburg. Ja, de tol in Aardenburg. Dan stempelen we af. Dat telt mee voor de sterrencompetitie. Sterrencompetitie, wat is dat? Dat is nou, iedere week krijgen we dus een sterrencompetitie en dat is afstempelen op de tol en dat wordt door verschillende wielerdingen gelegd. Dan in Saas-Verhent, dan in Thereuze, dan in Zalmsla, dan in Katzand. Nou, dan stempelen af en dan drinken we een pint. Een pint drinken? Of een cola, dat hangt er vanaf. Nou, en dan rijden we weer terug naar huis. Dan zie ik hier helemaal geen vrouw in dit clubje, klopt dat? Nee. Ik heb al verschillende meiden aangesproken voor mee te doen, maar er zijn weinig liefhebbers. Ja, er zijn weinig liefhebbers. U fietst al uw hele leven? Nee. Vanaf mijn 58e jaar. Want ik heb zelf een bedrijf gehad en dat heb ik toen verkocht. En dan zei ik tegen mijn vrouw, ja, wat moet ik nou de hele dag thuis zitten doen? Dan heb ik een tweedehands fiets gekocht en zo ben ik begonnen. Wat zou u nou zonder het fietsen moeten? Ik zou het niet weten. Ik zou het echt niet weten. Nou ben ik zo 3, 4 of 5 uur met de fiets bezig. Nou, en dan scharrel ik thuis nog eens een beetje. Nou, en dan is een dag voorbij. Als u in Zeeuws-Vlaanderen fietst, in West-Zeeuws-Vlaanderen, wat is dan het meest geliefde stuk waar u dan fietst? Oh, Katzand, Retranchement, Sluis, Hulst, Den Doel, heel Zeeuws-Vlaanderen. Pakken we, ja, mooie omgeving. Lekker in de natuur. En u heeft vandaag ook al een rondje gereden? Vanmorgen, ja. Ik rij altijd als ik dinsdags en donderdags is hard fietsen. En dan ga ik 's morgens weg voor 50 kilometer en dan 's avonds ook nog eens 52 kilometer. Dan heb ik er ongeveer 102. En dat elke dag? Nee, alleen behalve de maandag en de vrijdag. Dan heb ik nog het een en het ander thuis te doen natuurlijk. Maar hoeveel kilometer rijdt u dan wel niet op een jaar? Ik rij ongeveer 15.000 kilometer op een jaar. Maar u heeft wel een auto? Ja, maar met die auto rijd ik 2000 kilometer op een jaar. De rest allemaal op de fiets. Saas-Verhent nummer 16. 16. Gras R. Gras Ronnie. En hier nog 5 euro? Ja. Dat is al 5 en hij krijgt nog 5 euro. Om die stempel is het allemaal te doen? Ja, dat is een toerboekje. En hoe meer stempels je hebt, dan ben je kampioen van de ploeg. En daar ben ik nu 3 jaar achter elkaar. Ik hoop het 4 jaar ook nog te halen, maar ja, dat is altijd een verrassing. Hoi! Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling.